Ik breng een ode aan deze mensen en aan heel West-Friesland. West-Friesland, aan de oude Zuiderzee. Met je sappige weiden en je zwartbonte vee. West-Friesland, met jouw grote bloesempracht. Jouw stoere West-Friezen gaven je schoonheid en kracht. Laat van jouw dialect nooit een mengelmoes maken. Het was eenmaal de taal die je voorouders spraken. Oud West-Friesland heeft het ons zo goed geleerd, die zijn voorgeslacht niet eert, is zijn eigen naam niet weerd.